tijdens allerlei vergaderingen en gesprekken kwam vandaag de vlag uit. Want we hebben vandaag de feestelijke ondertekening voor het masterplan Bonaire International Airport. En ik vind het een heel goed plan dat we hebben. Het is ambitieus en het is ook realistisch. Ambitieus omdat het een omvangrijk project is met verbeteringen voor de luchtvaartveiligheid en ook een uitbreiding van de terminal. Daarvoor zal boven het bedrag dat Nederland en het openbaar lichaam Bonaire beschikbaar stellen voor de veiligheidsmaatregelen van respectievelijk 15 miljoen euro en 6 miljoen dollar... nog externe financiering moeten worden gezocht. Maar er ligt gelukkig een positieve maatschappelijke kosten-batenanalyse. Met andere woorden, groen licht voor potentiële investeerders. En het is ook realistisch, omdat het gaat om verbeteringen zoals een nieuw platform waarop de grote vliegtuigen veilig geparkeerd kunnen staan. Maar ook een veilige looproute naar de aankomsthal. Verbeteringen die nodig zijn voor de luchtvaartveiligheid. En die het vliegveld weer beter ICAO-proof maken. Bovendien zijn de verwachtingen voor toekomstige aantallen passagiers goed onderbouwd. En er is ruimte voor groei. Dames en heren, ik kom nu aan een bijzonder stukje in mijn vooraf gemaakte toespraak. Want het is ook heel mooi om te zien dat in het ontwerp de luchthaven haar lokale en zonnige uitstraling zal behouden. Met veel openluchtvoorzieningen, zoals, ja, dit is allemaal bedacht voordat we toevallig vandaag hier die regenbui hebben. Maar veel openluchtvoorzieningen en zo ken ik het ook als je hier als toerist op een zonnige dag aankomt. Met een wandelpad buitenlangs naar de aankomsthal en een deels open aankomsthal die ook voor niet-reizigers aantrekkelijk is.